YouTube-toets, ik geloof niet dat jullie deze video sneller een like kunnen geven. Totdat de meegejagen hater jullie gaat uitschelden. Dat wil je liever niet hebben, mensen. Dus like op deze video, want anders komt Baldi naar jullie huis toe. Slenderman en heel die mikmak, alsjeblieft. En wil je namelijk een 10 op je YouTube-toets krijgen? Dan moet je per se geabonneerd zijn op dit kanaal met het belletje aan. En volg mij op social media, @laanegoffel op TikTok, @laan3006 op Instagram. Als je deze dingen hebt gedaan, dan ben je namelijk een eindbaas. En weet je wat er gaat tegen onze 9-jarige hater weer? Heel lang geleden. Maar wat is nou de bedoeling, Mitchell? Ja, leg het maar uit. Oké, het zit namelijk zo. Als ik een potje verlies, dan beslist de 9-jarige hater wat ik moet gaan doen in de opdrachten. Hij mag nu eigenlijk zelfs al iets beslissen met welke knokker ik ga spelen. Dus 9-jarige hater, Michelle. Nee, het is Mitchell. Je gaat weer beginnen. Met welke knokker moet ik gaan spelen? Even kijken. Welke knokkers heb je allemaal eigenlijk? Ik heb bijna alle knokkers. Ik heb alleen geen Crow, Leon of Sandy. Begin maar met Pam. Met Pam? Oké. Met de Pam. Met de Pam, tegen Mitchell. Of tegen wel Michelle. Nee, het is Mitchell. En nou ga je ready klikken, ja? Ja, oké, ik ga ready klikken. Je mag me ook weer een beetje gaan uitschelden, ja? Zoals je altijd doet. Oké, is goed. Maar ja, het was een lange tijd geleden, hè, homotje? Het is zeker lang geleden, Michelle. Ja. Oh ja, maar je hebt mijn kanaal ook zeker al gezien, hè, zeker. Ik heb die 1000 abonnees bereikt, kerel. Ja, dankzij mij, want zonder mij ben je er niet gekomen. Yes, yes, maar ja, je blijft de grootste mogel van Nederland. Dus shout-out krijg je niet, hoor, in de video. Nou ja, het is dat jij die krijgt, maar ook omdat... Ja, wat zou je zeggen? Ook omdat jij gewoon lekker views oplevert, haha. Ja, joh. Nou, dan krijg ik 0 views en upload ik helemaal niks meer. Oh. Zo simpel is het. Ja, ja. Kut. Tering bot. Ben je dood? Ja, ik werd door iedereen ingesloten. Lekker voor je. Dan mag ik nu weer wat verzinnen, hè? Ja, jij mag zo meteen iets gaan verzinnen, ja. Ja, dan mag ik nu weer wat gaan verzinnen. En ik weet al een leuke opdracht. En wat weet je dan? Wat ga je doen dan? We gaan je pik massuren. Nee, andere opdracht. Je moet wel eentje in Brawl Stars doen. Oh, in Brawl Stars. En als ik op het einde verlies, dan, dan mag je echt iets gaan beslissen voor de opdracht. De challenge die ik als video moet doen. Dan mag je als pik zuigen in Brawl Stars. Dat kan niet. Tuurlijk wel. Kan toch gewoon. Je mag een handicap instellen voor mij. Wat mag ik niet doen? Oké, nu even serieus. Opdracht, je mag geen power-ups meer pakken. Geen power-ups, oké. Dus ik ga het... En met welke knokken moet ik nu dan spelen, 9-jarige? Ik word er helemaal uitgenodigd. Jongen, ik ben echt, weet ik veel vandaag van dit spel af. Dan mensen weer me uitnodigen. Oké. Welke jij nu moet gaan gebruiken is... Wie de wap? Je moet Poco gebruiken. Poco? Oh mijn god. Jezus Christus, dat is geen makkie dit. Nee, dat zeker niet. Maar goed, dan ga ik een game modus kiezen. Samen kies. Ja, is goed. En dan kies ik voor knokbal. Ja, hou op man. Je bent wel een andere team, hè. Dan kan ik je even inmaken. Dan kan ik even laten zien wie de basis in huis. En wat is nu mijn handicap dan? Want hier heb je geen power-ups. Ja, ja, nee, maar dat is gewoon niet eerlijk. Dat is gewoon niet eerlijk, trouwens. Oké, nou, de handicap van de bal mag je niet raken. Ja, zo simpel is het. Dus als je de bal hebt, mag je... Nee, als je de bal hebt, mag je hem 3 seconden vasthouden. Daar moet je gewoon ergens naartoe schieten. Oké, is goed. Ja. Je moet even een andere team, Michelle. Mitchell, ja, dat moet jij doen. Homo. Zelf een homo. Hoe weet jij dat nou? Ik heb een fucking vriendin. Ik heb ook een vriendin. Ja, wie dan? Monica Geuze zeker. Zeker. Maar goed, we gaan beginnen. Ready. Echt. 9-jarige. Wat nou, 9-jarige? We hebben bijna 10 al, hoor. Mag me 10-jarige laten noemen, jij. Oh, is dat zo? Ja, dat is zeker waar. Je moet wel de tel bijhouden, hè? Ik hou het in de gaten, hè? Niet vals spelen. Ja, is goed. Ik speel eerlijk. Ja, oké. Okay. We zullen zien. Dood door een bot, wat slecht. Hallo, ik mag die bal toch niet pakken. Die andere twee zijn ook al dood, omdat ze slecht zijn. Ja, dan moet gewoon enemies killen, kerel. Ja. Kijk. Ik heb de bal. Oké. Ja, je mag de bal niet pakken, hè? Je mag de bal niet pakken, nee. Hè, homootje. We pakken jou. Nitwit. Ja, wat voor... Ik heb even een vraagje, trouwens, aan jou. Ja? Wat fake video's maak je allemaal dan? Met die Dutchuber en Baldi en zo. Ik heb ze al gezien. Dat is allemaal niet fake, jongen. Dat is allemaal levensecht, Michelle. Michelle? Michelle. Altijd. Altijd. Ik ben dood door een fucking bot, man. Dan zit je maar uit te leggen. Fucking noob. Wat een takspel is dit, man. Je bent zelf een tak. Ja, ik ben de tak van de boom, jongen. Tak van de boom, jongen. 1, 2, hoppa. Je mag maar 3 seconden aanraken, hè? Oh ja. En nou ben je dood. Nee, hoor. Oké, weet je, ik ga de lana gewoon pesten. Als ik de bal heb, schiet ik gewoon expres naar hem toe. Ik mag toch 3 seconden vasthouden, dat maakt niet uit.
Ja, en dan zit hij weer naar mij en dan zie ik hem weer terug. Ja, maar ik heb geen schijf een kans, jij. Goed, ik zie die 9-jarige Aten weer lopen, hoor, met zijn balletje. Ja, kom dan, hè, Mexicaan. Of wat je ook bent. Mexicaan. Godverdomme. Jawel. Jij hebt mij gekild, hè? Nee. Jij hebt mij gekild, hè? Nee, jij hebt mij gekild, sowieso. Je bent mij door een bot. Ik ga terug kijken. Kijk eens aan! Een bot heeft gewoon gescoord, hè? Ik mag niet scoren. Knokballen zonder te voetballen. Wat vind je daarvan? Grappig, man. Ik ben kei grappig. Hoppa! Hier, weer de bot 3. Volgens mij worden... Dit zijn gewoon fucking hacks, man. Nee, je bent gewoon slecht. Nee, oké, ja, de volgende keer ga ik mijn telefoon in raam. Ik ben gewoon niet slecht, man. Kuthond. Je bent fucking slecht. Maar goed, welke knokken moet ik nu zijn dan, slechter ik? Hoe weet jij nou dat ik fucking slecht ben, jongen? Kijk mijn KD. Heb je KD op dit spel? Volgens mij wel, toch? Ik zal eens kijken. Kijk nu. Ik zit te kijken. Kijk. Je zit in de deadly gang. Duur maar veel te lang, laat maar zitten, kom. Oké, volgende game mode. Ja, gewoon solo, maar welke knokker moet ik zijn? Oké, welke knokker? Ja, knok je ballen er straks af. Wat dacht je daarvan, met mijn kettingzaag? Kan je geen kinderen meer maken later. Mm-hmm. Zo! Hoor dat dan. Oké, even kijken hoor. Jij mag spelen met de... Met Shelly. Shelly, oké, is helemaal goed. Shelly is de jelly, oh yeah. Oh yeah. Ja. Oh, het is fucking lekker, joh, die Shelly. Oh, de figuur maakt niet uit. Nu ben ik een raar bezig, weet ik. Je bent een rare, ik weet het. Ik ben een fucking rare. Klik op ready dan. Een 9 rare zijn altijd raar, hè. En je mag geen power-ups pakken, hè. En als je dat doet, dan pak ik mijn vader erbij. En als je dat doet, hè. Als je dat doet, hè. Hou ik mijn vader erbij. Ik zweer het jou. Ja, is prima, joh. Ik pak ze dan niet. Dan ga je weer de bias in, hoor. Nou, ik kom nu naar je toe en dan ga ik controleren. Controleren. Ik vertrouw jou. Nee, ja, ik vertrouw je gewoon niet. Homo's, je kan zulke mensen gewoon nooit vertrouwen. Echt niet. Je kan zulke mensen gewoon echt gewoon nooit vertrouwen. Echt niet. Mogoltje, hè? Je bent zelf een mogol. Nee, mogoltje, Brawl Star. Delano is een homo. Jongens, zeg even allemaal mee. Delano is een homo. Michelle, hey. Delano, je hebt een power-up opgepakt. Wat? Nee, je hebt een power-up opgepakt. Ik ben gedood door dezelfde als ik. Ja, dat voel je echt een gereed. Je hebt er eentje opgepakt. Ik ga mijn vader erbij, hè. Ik ga mijn vader erbij halen. Ik ga even een afslag willen maken. Hij is volgens mij thuis. Oké. Okay. Nee, ik ga nu even lopen. Ja? Hoi, wat is dat hier allemaal? Godverdomme Danny, wat zit je allemaal te flikken, jongen, met die Michelle? Yo, what the fuck, ouwe? Wat doet die vader ineens zo stom? Nou, wat denk je zelf? Je bent gewoon weer met Michelle aan het spelen. Dat mocht toch niet? Ja, ik doe helemaal niks. Ik zit gewoon een spel te spelen met je eigen zoon. Ja, dat kan me helemaal niks schelen. Je moet gewoon stoppen hiermee. En, ja, wat nou? Ja, wat ik zeg, ik kom naar je huis toe met mijn kettingzaag. Gooi gewoon de mond houden, Anthony. Nee, niks ervan. Ik zweer het, ik geef een klap op de smoel tot je gewoon een gebroken kaak hebt, hè? Wat doe je allemaal stoer? Ik doe niet stoer, je krijgt gewoon een gebroken kaak van mij. Dus, wacht. Ja, laat maar gewoon tegen Mitchell spelen, oké? Okay? Doei! Flikker op, joh. Godverdomme, die vader komt er een keer aan. Kankerleier. Ja, joh. Hij is mijn grootste vriend, het is toch leuk? Hij denkt alleen maar dat ze spieren kan laten zien. Maar goed, bij welke knokken moet ik nu spelen? Welke knokken moet je nu spelen? Ik ga gewoon, meneertje P. Meneertje Pipo. Meneertje Pipo. Meneertje Pipo. Meneertje Pipo. Ja. Is goed, Michelle. Het is verdomme Mitchell. Dus de fucking... Je moet het wel Mitchell noemen, hè? Ja? Is het klaar, oké? Het is gewoon klaar, ja? Kom dan. Kom zelf op zoek dan, hè? Hoi, hier. Het is... Bam, joh. Oh, kut. Zo, let's begin. Met Mr. P. Ik heb mijn headset kapot gemaakt. Hallo? Hallo? Nou, ik kon je echt moker slecht, maar ja, maakt niet uit. Jongen, je moet je headset ook niet kapot maken, 9-jarige. Ja, maar ik ben wel vaak agressief, hoor. Nee. Is goed, ja, je hebt beslist bij welke knokker je moet. Even kijken of het was zo slim als Michelle. Daar ben je. Mitchell, godverdomme. En ik ben de... Nee! Oh nee! Je bent gewoon gekild door een beer. Doe normaal. Wat die voetbal een beer. Ik word zo vaak gekild door een beer. Zoals door een pinguïn. Door een beer. Jij. Je bent gewoon slecht. Je kom maar in. Godverdomme, kut. Weet je wat slecht is? Weet je wat slecht is? YouTuber Belly. Dat is de beste YouTuber van Nederland, gast.
Nee, want jij hebt je shirts nodig om jezelf een beetje versterking te geven, krijgen, wat dan ook. Ja, maar kijk, een hele dikke stijve lul van. Maar goed, kom uit de game. Yo, uit de game, let's go. Maar goed, Michelle, laatste ronde. Met welke knokken moet ik nu spelen? Ik gooi weer met mijn pen, hè? Hoor je dat? Weer met je pen doen normaal. Maar ik goed. Heb er zelfs twee. Ik heb er zelfs twee, moet je horen. Alsjeblieft. Met welke knokken dan? Welke knokker? Ja. Knok je ballen er echt af, hè? Wist je dat? Oké. Okay. Ik ga even kijken. Welke knokker moet jij gaan gebruiken? Ik ben echt noob in dit spel. Waar de fuck zie ik me? Oh, hier. Mortis? Die is zo heel goed. Wie? Mortis. Mortis. Come on, je mag lekker met... je mag met Pipper mag spelen. Bij Piper bedoel je? Bij Pipper, toch? Ja, jij bent Pippertje. Het is Piper. Nee, het is Pipper, toch? Ja, Pipper. Oké, gaan we beginnen. Okay. Mag met Pipper spelen. Pippertje. Die van mijn Pipper. Pipper! Maar, Picandelli. Ja, wat? Wat vind jij nog van YouTube dan? YouTube is het leukste platform die er is. Alleen soms neuk zo. Het leukste platform die er is. Dus je houdt ook echt van je kijkers gewoon en zo. En... Ja, soms neuk ze wel als mensen flink in zijn reet, zodat ze niet meer kunnen lopen. Dat gebeurt wel eens. Oh, dus jouw kijkers neuken mensen in de reet, zodat ze niet meer kunnen... Nee, niet dat mijn kijkers. Niet. YouTube doet dat. Nee, ik zeg je kijkers. Je zegt je kijkers. YouTube doet. Oh, maar YouTube doet. Houd toch je... Oh my god, jongen. Die Susan is geen lievertje hoor, wat denk jij? Oh, daar ben je! Kom dan. Waar is Pipper dan? Oh, dat is Pipper. Hoi Pip. Oh, je kunt me niet eens raken, hè? Pipper is geen... Hoor je dat? Wat? Nee, ga maar. Hier, pussy! Fucking pussy dat je bent, man! Rol. Ik ben slaaf in mijn rol. Vuile, vieze... Vieze wat? Zo, je gaat me nou buiten schelden. Daar ben je heel stoer mee. Ja, ik mag niet. Ja, ik mag van mijn vader mag ik gewoon schelden. Mag schelden. Zal ik stel tegen mijn vader. Oké. Okay. Klappen van me, maar dat maakt niet uit. Met zijn bier. Zijn bierbuik, wat hij heeft. Hier! Godverdomme Tara! Hier! Wat nou Tara? Tara is gewoon een beast, man. Je mag zo meteen beslissen wat mijn echte straf is. Godverdomme, mijn lamp valt uit. Nou ja, weet je, wat je straf is, mag met Tara mag je neuken in bed. Nee, een echte straf, die ik als video moet doen. Een challenge. Oké. Okay. Oh, ik heb gewonnen! Zo hé! Oké, wat is mijn straf? Nou, aangezien jij nu hebt verloren, hè, Delano. Ja. Homootje. Mogoltje. Frikandel. Mag jij lekker gaan in het warme weer? Dat gun ik je tenminste nog. Lekker braden, zeg maar, weet je wel, in de airfryer. Zo, ja. Ik heb het wel. Mag jij 24 uur lang overleven in het horrorbos? Oh my god! Zo! Ja, en ik doe Siren Head, Slenderman, die bedreiger of zo, of weet ik veel, stuur ik allemaal op je af. Ik heb gewoon contact gegeven, dus pas maar op. Je gaat geen leuke nacht hebben, in ieder geval. Like deze video, dit gaat gebeuren. En vergeet niet te abonneren op dit kanaal met belletje aan. 5000 likes, tot de volgende video. Later.